Ja, dat is toch te gek voor woorden nog niet. Dat vind ik zo belangrijk. Nee, maar dat kun je wel een keertje doen. Nou ja, liefst wat dat je hier voor de... Ja, dat je wegwijken is voor het parkeren. Als je dat een beetje te doen. Nee, maar nogmaals, ik word het daarheen. Nee, van de week nog met de ene zus mee. Die was op vakantie geweest en hebben ze overal in de kamer mooie bakken met plantjes staan. En dat ze een paar weken niet kunnen verzorgen. Ook zo'n aantal weken. Door de plantjes uitknippen, de bloempjes. Ja, heel lang bezig. Dat die ene zus tegen Edwin zegt nog eens. Nee, dat zijn helemaal niet zo. Dat is toch gek gewoon. Maar die heeft misschien niet in het dossier gegeven. Dat kan natuurlijk, want dat is toch te gek. Ja. Probeer dat hij hard begint te lopen. Ruud gaat even deze Zal die wel moe zijn straks, Edwin? Nee, mijn mama zal hem vanmiddag even reis maken. Rustig, even lucht. Ja, een reis met die week. Ja. Ik ga me weg naar het drooggeval bij de wielerleven. Dat het stukje is, want omdat Scooby dan aan de kip dat ik wel zegt, die herhaal ik even. Dan zag kip meegenomen gekookt al. Ik zei, nou, ik had ook gekookt. En neem maar mee hoor. Wij doen er toch niks mee. Ja, maar als je hard begint te lopen, dan... Scooby die kan beter gebruiken. Oh, tuurlijk. Gisteren had ik van Alice gekookt, thuis de ramen lappen en andere dingen doen. Ja, ik zeg, en dan zal ik vanavond voor jullie koken.